geluid van de viool. Gaum de overhit Mark Plein van dorp Zonnestral toon mevrouw de Vries, de mest gevriesde directrice van het plaatselijke conservatorium, stil blief staan voor de jong straatmuzikant, voor het eerst in haar 30-jarige carrière. Liet zij een traan over haar door de tijd gegroefde gezicht rollen en fluisterde ze woorden die niemand ooit van haar had verwacht. Het spijt mij. Ik heb het helemaal mis. 3 maanden eerder droeg Rafael de Jong zijn verweerde viool in een kartonnen doos door de stoffige straten van het kleine dorp. Elke stap echoede de stille melodie van zijn uitgestelde dromen. Op 22-jarige leeftijd contrasteerden zijn door het werk in de garage van zijn vader gekalde handen met de tederheid waarmee hij de snaren bespeelde van het instrument dat hij van zijn opa had geërfd, een Italiaanse immigrant, die naar Nederland was gekomen, met slechts een koffer en een vurige passie voor muziek. Het dorp ontwaakte met het geluid van motoren en de geur van vers gezette koffie uit de kleine familiebakkerijen. Rafael liep richting het gemeentelijk conservatorium, niet als leerling. Hij had daar nooit de middelen voor gehad, maar als bezorger van pakketten om zijn nachtelijke muziekstudies te financieren. Hij leerde via internetvideo's en een oude methode die hij in een tweedehands boekenwinkel had gevonden. Mevrouw de Vries had haar reputatie opgebouwd als een onneembare vesting van strengheid en klassieke traditie. Opgeleid aan het meest prestigieuze conservatorium van Amsterdam, was ze tientallen jaren geleden teruggekeerd naar dorp Zonnestral met de missie om het muzikale niveau van de regio te verhogen. Maar door de jaren heen was haar bekend passie veranderd in een starheid die meer talenten afweerde dan ontwikkelde. Haar grijze haar altijd perfect opgestoken in een not, haar bril die leek door de ziel van iedereen heen te kijken die voor haar durfde te spelen, en haar rechte houding als een goed geplaatste partituur maakten haar tot een even gerespecteerde als gevreesde figuur. Op die maartmorgen toen Rafael geïmporteerde partituren bij het conservatorium afleverde, bracht het lot de eerste ontmoeting tussen deze twee ogenschijnlijk onverenigbare werelden tot stand. In toevallig ongeluk in windvlaag die de kartonnen doos met Rafaels viool bij de ingang van het gebouw omverblies, deed het instrument rollen en precies stoppen aan de voeten van mevrouw de Vries, die op weg was naar haar ochtendwandeling. Wat een versleten instrument, zei ze, de viool met zijn afbladerende lak en snaren die duidelijk vervangen moesten worden bekeken. Rafael haastte zich om hem op te rapen, maar zij hief haar hand op en vroeg hem te wachten. Mag ik? Haar ervaren handen namen de viool vast, elk detail onderzochten met de blik van iemand die de ziel van instrumenten kent. Dit is een guarnerie, een kopie maar goed gemaakt. Waar heb je hem vandaan? Van mijn opa, mevrouw. Hij kwam uit Italië en Rafael aarzelde, beseffend dat hij voor de legendarische directrice stond over wie hij zoveel verhalen had gehoord. Het spijt me dat ik u lastig val. Ik kwam alleen de partituren afleveren. Eulalia bestudeerde de jongeman een ogenblik dat eeuwig leek te duren. Er was iets in zijn ogen dat haar intrigeerde, een mix van bescheidenheid en vastberadenheid die ze al lang niet meer had gezien in de gangen van haar conservatorium. Speelt u? Een beetje, antwoordde Rafael, zijn vaardigheden bewust onderschattende, zoals hij altijd deed als hij zich geïntimideerd voelde. Laat het me horen. Het was een bevel, geen verzoek. Rafael keek om zich heen en zag dat enkele studenten van het conservatorium waren gestopt om de ongewone gebeurtenis te observeren. Zijn handen trilden lichtjes toen hij de viool optilde, maar toen de strijkstok de snaren raakte, gebeurde er iets magisch. De melodie die tevoorschijn kwam volgde niet de strikte regels van het conservatorium. Het was een fusie van klassieke techniek met de rauwe emotie van populaire muziek, en muzikale taal die rechtstreeks tot het hart sprak, zonder het filter van het intellect. Mevrouw de Vries zweeg haar frons niet van afkeuring, maar van intense concentratie. Toen Rafael klaar was, stelde ze een vraag die hem volledig overrompelt. Waar heb je die vibrato-techniek geleerd? Heb een paar video's bekeken en heb geprobeerd na te bootsen wat mijn opa deed toen ik klein was. Onmogelijk, mompelde ze, meer tegen zichzelf dan tegen hem.
Dat soort expressiviteit leer je niet van video's. Neem je les van iemand. Rafael keek naar beneden beschaamd. Ik heb geen geld voor les, mevrouw. Ik werk in de garage van mijn vader en studeer alleen als ik kan. Op dat moment veranderde er iets in de blik van mevrouw de Vries. Voor een fractie van een seconde herinnerde ze zichzelf op 16-jarige leeftijd, de dochter van een naaister, die droomde van een wereld die onbereikbaar leek. Maar de herinnering werd snel overschaduwd door de stem van autoriteit die ze in de loop van decennia had gekweekt. Klassieke muziek is geen spelletje voor autodidacten, zei ze, haar formele toon hervattend. Of je doet het goed of je doet het niet. Je hebt ruw talent, maar je ontwikkelt gebreken die later onmogelijk te corrigeren zullen zijn. Rafael pakte zijn viool op, voelde zich klein gemaakt. Dank u wel voor het advies, mevrouw. Het was geen advies, antwoordde ze, hem opnieuw verrassend. Het was een observatie. Als je echt wilt leren, kom dan morgen om 6 uur 's ochtends. Ik geef je een gratis les, slechts 1. Om te zien of je genoeg discipline hebt om je gebreken af te leren. En zo begon een relatie die alles zou uitdagen, waarin ze beiden geloofden over muziek, onderwijs en de afstand tussen ogenschijnlijk onverenigbare sociale werelden. Rafael kwam de volgende dag 15 minuten voor de afgesproken tijd aan, zijn viool schoon en de snaren zo goed mogelijk gestemd. Mevrouw de Vries ontmoette hem in de grote zaal van het conservatorium, zittend aan de piano met een partituur die hij niet herkende. Bach, zei ze zonder haar ogen op te kijken. Partita nummer 2 in meneur, ken je die? Ik heb hem wel eens gehoord, maar nooit geprobeerd te spelen. Niet geprobeerd te spelen. In klassieke muziek voor je het nauwkeurig auto verspil je je tijd. Ze stond op en liep naar hem toe, zijn houding met precieze bewegingen aanpassend. Ontspannen schouders, elleboog op de juiste hoogte, strijkstok loodrecht op de snaren. De techniek is geen suggestie, het is wet. Het volgende uur. Mevrouw de Vries demonteerde methodes elke beweging die Rafael de Jong intuïtief had ontwikkeld en verving ze door strenge oefeningen die zijn vingers zeer deden en zijn geest vermoeiden. Maar er was iets in de toewijding van de jongeman dat haar imponeerde. Hij absorbeerde elke correctie zonder te twijfelen, oefende elke oefening met een geduld dat ze zelden zag bij haar betalende leerlingen. Waarom wil je klassieke muziek leren? Vroeg ze aan het einde van de les, terwijl ze de partituren opruimde. Rafael aarzelde voordat hij antwoordde. Mijn grootvader zei altijd dat muziek de enige taal is die tegelijkertijd met God en de duivel kan spreken, en door beiden begrepen kan worden. Ik wil die taal goed leren spreken. Het was een antwoord dat iets dieps in mevrouw de Vries raakte, een herinnering aan de tijd dat zij zelf muziek zag als een brug naar het transcendente, voordat decennia van techniciteit haar van dat romantische beeld afbrachten. Kom morgen terug, zei ze, proberen haar stem neutraal te houden. Zelfde tijd. Zo ontstond een routine die wekenlang zou duren. Rafael kwam om 6 uur 's ochtends aan, kreeg een uur strenge instructie en ging dan naar zijn werk in de garage met de oefeningen in zijn hoofd die hij tijdens de pauze zou doen. Mevrouw de Vries op haar beurt vond deze ochtends essays vreemd genoeg spannend en herontdekte het plezier van lesgeven door de nieuwsgierige ogen en de onwrikbare toewijding van haar geïmproviseerde leerling. Maar de harmonie van deze routine werd verstoord op een aprilochtend, toen Alberto Mendonça, voorzitter van de gemeentelijke cultuuradviesraad en vader van 2 conservatoriumleerlingen, verscheen voor een informeel gesprek met de directrice. Mevrouw de Vries, ik heb opmerkingen ontvangen over uw buitenschoolse activiteiten, zei hij, zijn das rechtzettend met een gebaar dat zij goed kende. Het was zijn manier om autoriteit te tonen zonder zijn stem te verheffen. Sommige ouders maken zich zorgen over het feit dat u gratis les geeft aan, nou ja, aan mensen buiten onze kring. En wat is precies het probleem, Alberto? Ze behield een professionele toon, maar er zat ijs in haar woorden. Het probleem is dat het conservatorium een reputatie te beschermen heeft.
Onze leerlingen betalen aanzienlijke contributie voor toegang tot het beste muziekonderwijs in de regio. Wanneer u dezelfde diensten gratis aanbiedt aan iedereen die voor de deur verschijnt, devalueert u ons werk. Mevrouw de Vries voelde een golf van verontwaardiging door haar heen gaan, maar haar stem bleef beheerst. Rafael de Jong heeft meer natuurlijk talent dan de meeste van uw betalende leerlingen bij elkaar. Talent betaalt geen rekeningen, mevrouw de Vries. En daar gaat het niet om. Alberto loonde voorover zijn stem verlaagde. U weet dat ik het grootste respect heb voor uw werk, maar ik moet denken aan de duurzaamheid van de instelling. Als we gratis lessen beginnen te geven, waar houdt het dan op? Bij meer muziek in de wereld, antwoordde ze, zonder haar irritatie te kunnen verbergen. Wees realistisch, deze jongeman heeft misschien wel talent, maar hij heeft niet de nodige achtergrond om echt te profiteren van een klassieke opleiding. Hij begrijpt de geschiedenis niet, kent de componisten niet, heeft geen culturele verfijning. U verspilt uw tijd aan iemand die hoogstens in bars en op feesten zal spelen. De woorden van Alberto echo edden de hele dag door in het hoofd van mevrouw de Vries. Zij kende zichzelf goed genoeg om te weten dat haar eerste reactie altijd defensief was, maar ze wist ook dat hij angsten had aangeraakt die ze zelf in het heen koesterde. Deed ze wel het juiste? Had Rafael echt het potentieel om zijn afkomst te overstijgen, of liet ze zich meeslepen door een sentimentele romantiek over ruwe diamanten? De volgende ochtend toen Rafael aankwam voor de les, wachtte mevrouw de Vries hem op met een uitdrukking die hij niet kon ontcijferen. Ga zitten, zei ze, wijzend naar een stoel voor de piano. We moeten praten. Heb ik iets verkeerd gedaan? Vroeg hij, oprecht bezorgd. Nee. Maar ik moet een paar vragen stellen, en ik wil eerlijke antwoorden. Ze kruiste haar vingers op haar schoot, een houding die Rafael inmiddels herkende als haar streng docenthouding. Weet je wie Johann Sebastian Bach was? De componist die de stukken schreef die ik oefen. En wat nog meer? Rafael aarzelde. Ik weet niet zoveel over zijn leven. Ik weet dat hij lang geleden leefde en dat hij Duits was. Vivaldi. Ik denk dat hij Italiaans was. Mozart, Oostenrijks. Mevrouw de Vries zuchtte. Begrijp je waarom ik me zorgen maak? Omdat ik de geschiedenis achter de muziek die ik leer niet ken. Precies. Klassieke muziek bestaat niet in een vacuüm. Rafael. Elk stuk dat je speelt draagt eeuwen aan traditie, historische context, culturele betekenis. Zonder die kennis reproduceer je alleen maar geluiden. Rafael boog zijn hoofd, zich plotseling inadequaat voelend. Ik kan die dingen ook leren. Kan dat? Ze stond op en liep naar een boekenkast vol boeken. Dit zijn slechts enkele van de basiswerken over muziekgeschiedenis. In het Engels, Duits, Frans, Italiaans. Spreek je een van deze talen? Nee, mevrouw. Ben je ooit in een opera geweest? Op een symfonieorkestconcert? Ken je het verschil tussen baroque en romantische muziek? Elke vraag was als een kleine klap op Rafael's zelfvertrouwen. Nee, antwoordde hij zachtjes. Vertel me dan, hoe wil je een klassieke muzikus worden, zonder de wereld van klassieke muziek te kennen? Toen keek Rafael op en zag ze iets dat haar overviel. Er was geen opgeven in zijn ogen, maar een nog sterkere vastberadenheid. Mevrouw, toen mijn grootvader in Nederland aankwam, sprak hij geen Nederlands. Hij kende de Nederlandse ritmes niet, begreep onze cultuur niet, maar hij leerde het. En toen hij die viool bespeelde, maakte het niet uit of het een Italiaanse opera of een vervang door Nederlands equivalent van coro karaoke, bijv, en vrolijke volksmuziek was. De muziek die er uitkwam was echt. Ik weet misschien niet wie Bach was, maar als ik zijn stukken speel, voel ik hier iets. Hij wees naar zijn borst, dat me zegt dat ik op de goede weg ben. Gevoelens zijn niet genoeg, Rafael, en kennis zonder gevoel ook niet. Het antwoord kwam sneller dan hij had bedoeld, tot verbazing van beiden. Sorry, ik wilde niet onrespectvol overkomen. Maak je geen zorgen om een mening te hebben.
zei mevrouw de Vries, terugzakkend in haar stoel en hem met hernieuwde interesse gadeslaand. Ga verder. Het is zo dat, de afgelopen maanden, tijdens uw lessen en door uw leerlingen te observeren, ik iets heb opgemerkt. Ze weten alles over de componisten, kennen de data, de technieken, praten over muziek alsof ze zelf docenten zijn. Maar als ze spelen, hij aarzelde, zoekend naar de juiste woorden. Dan leek het alsof ze poëzie voordragen in een taal die ze niet begrepen. Technisch perfect, maar leeg. De stilte die volgde was lang en gespannen. Mevrouw de Vries wist dat hij een waarheid had aangeraakt, die zij al jaren probeerde te vermijden. In haar streven naar technische perfectie had zij een generatie technisch bekwame, maar emotioneel afgestompte muziekie gecreëerd. En u denkt dat u het anders kunt doen? Vroeg ze uiteindelijk. Ik denk dat ik het kan proberen. Zelfs wetende dat u altijd als een buitenstaander zult worden gezien. Dat er altijd wel iemand zal zijn die uw legitimiteit in twijfel trekt vanwege uw afkomst. Rafael dacht even na, voordat hij antwoordde. Juf, ik werk sinds mijn 14 jaar in een garage. Elke dag kijkt iemand naar mijn met vet bevlekte handen en besluit dat ik geen grotere dromen kan hebben dan het repareren van motoren. Als ik elke keer zou opgeven als iemand aan me twijfelde, dan had ik niet eens leren lezen. Het was onmogelijk om niet onder de indruk te zijn van de volwassenheid en vastberadenheid van de jongeman. Mevrouw de Vries stond weer op, maar deze keer liep ze naar de boekenkast, waar ze haar meest waardevolle partituren bewaarde. Ze haalde een handgeschreven, vergeelde partituur tevoorschijn. Dit, zei ze terugkerend, en de partituur op de piano leggend, is een transcriptie die ik persoonlijk heb gemaakt van Bach's vioolconcert in A mineur. Ik heb er maanden aan gewerkt toen ik student was. Ik wil dat u het bestudeert. Rafael keek met eerbied naar de partituur, alsof hij een heilige reliquie zag. Juf, ik kan dit niet aannemen. Het moet een immense sentimentele waarde voor u hebben. Dat heeft het. En precies daarom geef ik het aan u. Ze sloeg de partituur dicht en legde hem in zijn handen, maar met één voorwaarde. Welke dan ook. Ik ga uw lessen verhogen naar 3 keer per week. We gaan niet alleen aan techniek werken, maar ook aan geschiedenis, culturele context, muzikale analyse. Het wordt intensief, veel moeilijker dan alles wat u ooit heeft gedaan. En aan het einde van 3 maanden wil ik dat u optreedt op het voorjaarsconcert van het conservatorium. Rafael voelde zijn hart sneller kloppen. Het voorjaarsconcert was het belangrijkste evenement in de muzikale kalender van de stad, waar alleen de beste studenten van het conservatorium de kans kregen op te treden voor een publiek dat professionele muzikanten, critici en opinieleiders uit de regio omvatte. Juf, ik weet niet of ik er klaar voor ben. Dat bent u niet, onderbrak ze hem, maar u zult het worden. Als u echt wilt bewijzen dat het mogelijk is om afkomst en vooroordelen te overstijgen door middel van muziek, dan is dit het podium om dat te doen. Rafael keek naar de partituur in zijn handen, voelend het gewicht van de kans en de uitdaging. En als ik val, dan heeft u tenminste gefaald door iets buitengewoons te proberen, in plaats van succes te hebben met iets middelmatige. Ze stak haar hand naar hem uit. Aanvaardt u de uitdaging? Hij drukte haar hand vast, voelend een mengeling van angst en opwinding. Ik aanvaard hem. In de maanden die volgden, veranderde Rafael's routine drastisch. Hij stond om 5 uur ochtends op voor een uur oefenen, voor de les met mevrouw de Vries, werkte overdag in de garage en wijdde de avonden aan theoretische studie en meer oefening. Mevrouw de Vries op haar beurt herontdekte het plezier van het lesgeven aan iemand die elke les opslorpte met de honger van iemand die weet dat hij iets kostbaars ontvangt. Maar de voorbereidingen op het concert bleven niet onopgemerkt in de kleine muzikale gemeenschap van dorp Zonnestraal.
Begonnen opmerkingen te circuleren over de sociale experiment van mevrouw de Vries en de druk op beiden nam aanzienlijk toe. Sommige ouders van leerlingen betwijfelden openlijk of het wel gepast was dat een amateur het podium zou delen met jongeren die jaren en aanzienlijke investeringen aan formeel muziekonderwijs hadden besteed. Alberto de Jong plande een nieuwe vergadering met mevrouw de Vries, deze keer vergezeld door andere leden van de raad. Mevrouw de Vries, we moeten het over deze situatie hebben, zei hij, aannemend een toon die zij herkende als een ultimatum vermomd als dialoog. Het voorjaarsconcert heeft belangrijke sponsors. We kunnen de reputatie van het evenement niet riskeren met een amateuristische presentatie. Rafael is geen amateur, antwoordde ze, haar stem vastberaden houdend. Hij bereidt zich even rigoureus voor als elke andere leerling. Maar hij is geen officiële leerling van het conservatorium, viel mevrouw Mercedes, moeder van 2 leerlingen en bekend om haar scherpe tong, haar in de rede. En eerlijk gezegd vind ik het respectloos voor de ouders die schoolgeld betalen om te zien dat dezelfde behandeling gratis wordt gegeven. Muziek zou geen voorrecht moeten zijn, van wie het zich kan veroorloven, repliceerde mevrouw de Vries, voelend dat haar irritatie toenam. Idealisme is één ding, professionele verantwoordelijkheid een ander, zei Alberto. U heeft een prestigieuze positie in deze gemeenschap, mevrouw de Vries. U kunt die positie niet gebruiken voor sociale experimenten. Sociale experimenten, mevrouw de Vries' stem ging een toon hoger. Ik geef les aan een getalenteerde jongeman, dat is letterlijk mijn werk. Uw werk is het behouden van de hoge standaard van het conservatorium, corrigeerde Mercedes. En die standaard omvat het correct selecteren van wie onze instelling publiekelijk vertegenwoordigt. Op dat moment kreeg mevrouw de Vries een pijnlijke openbaring over zichzelf en de instelling die zij getrouw tientallen jaren had gediend. Ze was medeplichtig geworden aan een systeem dat sociale uitsluiting door middel van cultuur in stand hield, elitisme verhullend met toespraken over excellentie en normen. Weten jullie wat het meest ironische is aan dit gesprek? Zei ze opstaand en naar het raam lopend dat uitkeek op het centrale plein. Bach was de zoon van een straatmuzikant. Mozart werd onderhouden door beschermheren omdat hij geen eigen middelen had. Paganini werd beschouwd als een paria. De geschiedenis van de klassieke muziek staat vol met genieën die, volgens jullie normen, nooit de kans hadden moeten krijgen om zich uit te drukken. Verdraai de geschiedenis, niet om uw beslissingen te rechtvaardigen, zei Alberto, ongeduldig. We hebben het over praktische realiteit. Het gaat om angst, antwoordde ze, zich omdraaiend om hen aan te kijken. Angst dat iemand buiten onze kring zal bewijzen dat talent en toewijding belangrijker zijn dan sociale afkomst en bankrekening. Eulalia, wees redelijk, begon Mercedes. Ik ben klaar met redelijk zijn. Ze ging terug naar haar bureau en opende de agenda van het recital. Rafael de Jong zal optreden tijdens het voorjaarsconcert. Als u het niet eens bent met mijn pedagogische beslissing, kunt u een nieuwe directrice zoeken. De stilte die volgde was gespannen en vol implicaties. Alberto wisselde blikken uit met de andere leden van de raad voordat hij sprak. We verwachten dat je weet wat je doet, Eulalia. Want als dit optreden een fiasco wordt, is de verantwoordelijkheid volledig de jouwe. Nadat ze weg waren, bleef Eulalia alleen achter in haar kamer, zich afvragend of ze de juiste keuze had gemaakt. Decennia van carrière werden op het spel gezet vanwege een jongeman die ze pas een paar maanden kende. Maar toen ze zich het licht in de ogen van Rafael herinnerde tijdens haar lessen, de toewijding waarmee hij oefende, zelfs na een hele dag hard werken, de manier waarop hij techniek omzette in emotie, wist ze dat ze geen andere keuze kon maken. Als je deze race volgt,
en je herkent je in de strijd van Rafal en Eulalia tegen vooroordelen en sociale barrières. Abonneer je dan op het kanaal om de volgende verhalen niet te missen, die laten zien hoe kunst en vastberadenheid levens en hele gemeenschappen kunnen veranderen. Het nieuws dat een garagehouder zou optreden tijdens het prestigieuze voorjaarsconcert verspreidde zich door het dorp als een lopend vuur. De meningen waren sterk verdeeld. Sommigen zagen het als een democratische mogelijkheid om te laten zien dat talent geen rekening houdt met sociale klasse. Anderen beschouwden het als een aanval op traditionele waarden en een devaluatie van de investering die gezinnen deden in de muzikale opleiding van hun kinderen. Rafal voelde op zijn beurt het gewicht van de verwachtingen en vooroordelen op zijn schouders. Tijdens het werk in de garage reageerden klanten die over zijn muzikale passie ontdekten met nieuwsgierigheid, sceptisch of zelfs spot. Klassieke muziek, vroeg een klant terwijl Rafal de olie van zijn auto ververste. Is het niet makkelijker om meezingers te spelen? Daar verdien je tenminste geld mee. Zulke opmerkingen werden onderdeel van zijn dagelijkse routine, maar Rafal leerde elke kritiek omzetten in brandstof voor zijn motivatie. 'S Avonds wanneer hij zijn viool pakte om te studeren, hoorde hij in de snaren niet alleen de noten van Bach, maar ook de stemmen van allen die aan zijn vermogen twijfelden om zijn omstandigheden te overstegen. Eulalia, zich bewust van de druk die haar leerling ondervond, besloot niet alleen de technische training, maar ook de emotionele versterking van Rafal te intensiveren. Klassieke muziek gaat niet alleen over noten en ritme, zei ze tijdens een van haar lessen. Het gaat over weerstand. Elke componist die we bestuderen heeft uitdagingen geconfronteerd, obstakels overwonnen, gestreden om zijn stem te laten horen. Wanneer je tijdens het recital speelt, presenteer je niet alleen een stuk, je zet een traditie van weerstand door middel van kunst voort. Naarmate de datum van het recital naderde, werden de oefensessies intensiever en emotioneler. Rafal ontwikkelde niet alleen techniek, maar ook een diepgaand begrip van de muziek die hij uitvoerde. Hij leerde over het leven van Bach, zijn financiële worstelingen, zijn familiale verantwoordelijkheden en begon parallellen te zien tussen de ervaring van de componist en zijn eigen reis. Juf, zei hij op een middag, na een bijzonder intensieve oefensessie, ik begrijp nu waarom u zo heeft aangedrongen op het belang van de historische context. Wanneer ik Bach speel, is het niet alleen muziek. Het is het verhaal van een man die zijn moeilijkheden in schoonheid heeft omgezet. Eulalia glimlachte en zag in hem de artistieke volwassenheid die ze had gehoopt te ontwikkelen. En wanneer andere mensen jou horen spelen, zullen ze begrijpen dat klassieke muziek geen museum van dode reliquieën is, maar een levende taal die nog steeds spreekt over strijd, overwinning en transcendentie. De week van het recital bracht een bijna tastbare sfeer van verwachting naar het dorp. Het dorpshuis, dat normaal gesproken alleen de belangrijkste evenementen ontving, was uitverkocht. Journalisten uit naburige dorpen bevestigden hun aanwezigheid, waardoor wat een lokaal studentenrecital had moeten zijn, een regionaal evenement werd. De avond voor de uitvoering kon Rafal nauwelijks slapen. Hij stond verschillende keren op in de nacht om specifieke passages te oefenen die hem nog steeds zorgen baarden. Zijn handen, gehavend door het mechanische werk, trilden lichtjes toen hij de boog vasthield, niet uit gebrek aan techniek, maar door de emotionele omvang van het moment dat naderde. Eulalia bracht ook een slapeloze nacht door, waarbij ze mentaal elk detail van de voorbereiding van Rafal herhaalde en zich afvroeg of ze alles had gedaan wat ze kon om hem niet alleen technisch, maar ook emotioneel voor te bereiden op een publiek dat zowel supporters als sceptici zou omvatten. De dag van het recital brak helder en zonnig aan, alsof de natuur zelf het evenement wilde zegenen. Rafal arriveerde 2 uur voor aanvang in het dorpshuis, met de behoefte aan tijd om zich te wennen aan de ruimte en aan de piano die hem zou begeleiden. Eulalia ontmoette hem achter de schermen,
terwijl ze haar viool stemde met precieze bewegingen die haar nervositeit verhulden. Hoe voel je je? Vroeg ze. Bang, antwoordde hij eerlijk, maar ook voorbereid. Als het mij vandaag niet lukt, komt het niet door gebrek aan toewijding. Het gaat je lukken, zei ze, een hand op zijn schouder leggend. En zelfs als er iets misgaat, heb je al gewonnen. Je hebt al aan jezelf bewezen dat je grote dromen kunt hebben en hard kunt werken om die dromen te verwezenlijken. Terwijl het publiek plaatsnam in het dorpshuis, kon Rafal het gefluister van de gesprekken horen door de gordijnen heen. Hij herkende sommige stemmen, klanten van de garage, buren, familievrienden, gemengd met andere die hij niet kende, maar waarvan hij wist dat ze de muzikale establishment van de regio vertegenwoordigden. De eerste nummers van het recital volgden elkaar op met de elegantie en technische bekwaamheid die men mocht verwachten. Conservatoriumstudenten presenteerden klassieke stukken met bewonderenswaardige precisie en ontvingen beleefd applaus van een publiek dat de technische kwaliteit waardeerden, zonder er per se emotioneel door geraakt te worden. Toen Rafal aan de beurt was, viel er een bijzondere stilte over het theater. Hij liep naar het midden van het podium, gekleed in een geleend pak dat, hoewel niet perfect, brandzoon en gestreken was. Zijn haar normaal gesproken warrig door het werk was zorgvuldig gekamd. Maar het was in zijn ogen dat de ware transformatie te zien was. Er was een sereniteit en een vastberadenheid die contrasteerden met de zenuwen die hij van binnen voelde. Hij plaatste zijn viool, keek kort naar mevrouw de Vries in de voorste rij, die hem een klein aanmoedigend gebaar gaf, en begon te spelen. Veeën, zo in elke noot die weerklinkt op het centrale plein, in elk kind dat in muziek een nieuwe manier van dromen ontdekt, in elke volwassene die leert dat het nooit te laat is om opnieuw te beginnen, blijft het verhaal van Rafal en Eulalia zich schrijven. Een oneindige partituur van hoop, transformatie en het onwrikbare geloof, dat ware kunst niet alleen individuele harten kan genezen, maar hele gemeenschappen. De harmonie die heelt zat niet alleen in de muziek die Rafal speelde tijdens dat memorabele recital, maar in het vermogen dat we allemaal hebben om onze gedeelde menselijkheid te erkennen door middel van schoonheid, kwetsbaarheid en de moed om te dromen voorbij de omstandigheden waarin we zijn geboren. En dat is misschien wel de meest kostbare les die muziek ons kan leren, dat wanneer we met ons hart spelen, de barrières verdwijnen en wat overblijft pure menselijke verbinding is, vibrant in perfecte harmonie.